werd ook antiek, hè? Ja. Ja. Ja, wat is dat leuk hier? Zo jong. Hè? Jong, dat moest voor ik zie je. Hier nog een plek? Oh ja. Hoor je?
Ja, maar det är skräll. Nee, nee, dat is gewoon witte, klaar zand. Ja, ik weet niet, dat is misschien ook grijs worden, dat ligt er te lachen. Moet twee doen, dat is al. Nee, dat is abnormaal na het bouwen. Maar dat is op een zand. Dat is een ander ding. Hallo. Zo zeggen loopdeuren, dat is moeilijk. Hij is de ding. Jong loopdeuren twee. Ik heb het niks gevraagd. Zo. Boah.
Hey, sorry als we een deur opstoren naar achter. John, zit er een deur op? Straks
Elois. Absoluut. Dan kunnen ze een stoel stellen. Dat gaat laat nog. Jong, zing maar. Hè? Jong, zeg zomaar zingen, heb ik het geluid hoor. Ja, zo ja. Maar zit er daar nog in op 10, dan kun je niet afleggen later. Ja. Tweede van de 7 en daar. Kom op. Ja, maar je hebt in zijn handje. Oh nee, het scheelt ook. Goedemorgen, mij. Haal hem terug. Hallo Eloy, niet komen. Hallo Eloy. Weet je toch wat een profeet is? Nee, zin. Hè? Dan moet ik vast liggen. Ja. Dat lig ik vast. En vooral dat Hoe kwamen ze? Dat zit die trop met zich film besteld. Dat zegt hij er wel erop. Andere, aan deze zit u hier niet. Datum niet. Die. Ja.
in dit cielo prestidisti egli. Oremus. Deus qui nobis ob sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, trivoeque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, od redemptionis tuae fructum in nobis iuditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
het daar dat je kan vinden een beetje goed op. Dus misschien de laatste keer dat je de film hebt. Komt hij wel zo? Probeer de camera Even kijken wat er Je zou hem eigenlijk iets hoger moeten hebben dat je die meisjes aan de onderkant pakt, hier vooraan, en dat je er meer van de top op de schilder. Dat heb ik al ook net al. Dat heb ik net al gefilmd. Film ik toch tegen te staan. Maar je denkt dan niet. Op die brug film ik tegen zo. Ja, ja. Ze komen toch van die kant af. Dus komen we die kant aan, dan pakken jullie gewoon dat die gravin erop krijgt. Ja. Ja. Voor ze al. Ja. Ik heb ze in Del gefilmd toen net.
is lachen. Is dat lachen? Ja, zeker. We Siberieke lu moest ze denken. Hem kunt je krijgen. Met plugins. Ja, ik zit met de zon, hè? Ja. De zon achter me houden. Ja. Ja, dat is goed. Oh, dat is goed. Met de dikke kooltjes. Ja, dat staat voor iets. Dat staat voor iets. Dat staat voor iets. Die andere richting komt allemaal aan van het dorp. Oh. Datum erbij zetten. Zet de datum erbij.
snap ik wel. Snap ik ook niet. Leven. Maar hebben ze bij Jacobs ook een rusthuisje?
gezonder, hè? Wat zie je tot datum bij? Op tijd. Ja. Zo, Oh, dus hè? Hè? maar dan moet je op de zon wachten. Oh ja, zie je. Ja. Nou, dat is. Dat trein moet zitten. Mooi. Mooi, mooi. Maar krijg je toch erop? Krijg je toch erop? Goed zo. Ja, anders heb je het niet, hè. Alleen de zon schijnt niet. Wordt het toch? Dat is ook eens anders. Dat is weer iets anders, hè. Wat zeg je? Dat is wel eens gedaan, dus. Wat? Heb je een schoon hoor. Ja, hè. Ja, dat moet Is ook. dat Hè. foto's of video's? Video. Video. Dat is video, ja. Oh, dat kind dat moet je afluchten. Welkom. Ja, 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 ja. Chic. Chic, chic. Moet kunnen. Oh, wat is een bloemke. Oh. Daar kom ik voor. Heerlijk. Dag eens.
niet, doen we het zo. Enkele hoogtepunten van het volgens de 192 deelnemers uit louter hoogtepunten bestaande het Nationaal Scoutcongres 1979 en de viering van het 30-jarig bestaan van de Scoutclub Limburg. Scoutleden uit alle provincies van Nederland zijn naar Limburg gekomen voor de jaarvergadering in de Redoute, voor de ontvangst van het gemeentebestuur van Maastricht in het stadhuis en voor de feestelijke onderdelen van het driedaags programma. Een koud en warm buffet in het Maaspaviljoen, gelardeerd met hart- en gemoedverwarmende muziek, zang en dans. Denk daran, wie schnell die Zeit vergeht. Niemand weiß, was in den Sternen steht. In de hal van het station Maastricht staan ze allen aangetreden. De deelnemers van de supersurprise. Ook de eregast van het Nationaal Congres, Werner Schmid, president van de AISC. Alsjeblieft. Wat? Nee, dat geloof ik niet. Maar heel goed. Een bijzondere treinreis door het Zuid-Limburgse land. Mogelijk gemaakt door de geweldige medewerking van de Nederlandse spoorwegen. Station Meersen. Historisch monument. Je is naar de vallen, Kees. Dat zal wel. Dat kunnen we hier ook. Dat kunnen we hier ook. Gaat het goed? Nog een ja, ik dacht dat er nog een vierde. Ik heb dame meer te
Station Houten Sint-Gerlach. Ik denk dat Station Valkenburg. De koffie. Aandacht te geven aan het verlies dat ons dreigt te overkomen als dit miljoenenlijntje wordt opgegeven. Want een deel van de verbinding, namelijk het baanpak Simpelveld-Kerkrade, zal als de vervoerseconomen gelijk krijgen worden geëcarteerd. In zijn gemeente de gastvrijheid mogen genieten om al deze veel eisende mensen die al het comfort all over de wereld gewend zijn, hier op een zo charmante wijze gepresenteerd te krijgen. Wij zullen ons kleine attentie in uw trein achterlaten, 's werelds, duivels, prentenboek. Station Schin op Geul. Erg mooi, erg mooi. Samenwijzen. Oh ja, dat buiten het perron komt te staan. Ik ga er niet af hoor. President van de Nationale School en de schoolbureau bijzondere tijd van de wij die dat niet doen, dat zult u dadelijk zelf merken. Dit wordt aan u als geschenk meegegeven uit het Wielreesland. Het begint dit met een bijzonder mooi Limburgs land. Dadelijk als u met deze trein verder gaat, zult u zien, zowel aan uw linker als aan uw rechterzijde, zonder dat ik enige politieke opmerking hierbij wil maken, zult u zowel links als rechts kunnen genieten van het bijzonder mooie Limburgse heuvelland.
Wie heeft er geen rolletje? Nee. Dat is goed. Ja, dat is goed. Wat u op de tafel zit, voorstellen van Schoenbroeks, van Ketel en de eerder president van de school eerst. Dat was dus 4 jaar voordat de eerste trein überhaupt in Nederland reed. Want dat was in 1839. In 1835 werd Sinterland reeds aangewezen wanneer er een spoorverbinding zou komen hier in het zuiden als grensplaats, als douaneplaats. Ja, ga mee. Ja, ja, deze is Een verzameling foto's hier zo op de vergaderen bent. En het was zo ontzettend veel geweest om dit te Nou, je bent er helemaal uit de wereld. Hoe zou dat doen? Wie wil je dat doen? Kruidenbitters. Ja. En mevrouw Buurman drinkt lekker. Drink je dat? Dit is lekker.
meneer de wethouder, dan hadden wij misschien bij de Nederlandse Spoorwegen eerst nog even enkele sessies bijgewoond. We hadden gezorgd dat we wat public relations voor u zouden kunnen maken. Ik geef u de verzekering, dat zullen we nu achteraf stellig doen. Ik kan er alleen nog één ding bij zeggen. Dit lijntje is ook ons miljoenen waard. Daar zijn we niet zo rouwig om. Niet zo rouwig omdat daar op dit moment belangrijke herstructureringswerken bezig zijn. En die dadelijk een nieuwe functie kunnen krijgen. En die is daar. Nou. Knop. Dat is aanwezig. Ik krijg Heerlen, het station van de grootste show.
zit van alles niet op. Geen veld, geen lamp, geen spakborden, geen rem. U ziet dat daar een speciale opbrengenis van 1-op-1. Dat is gemaakt om het gemakkelijker met het evenwicht te kunnen werken. Omdat er zoveel niet op zit, kost zo'n fiets op het ogenblik 1250 gulden per stuk. En dat is waarschijnlijk omdat er een hele hoop niet op zit. Ze worden dus handvervaardigd in Duitsland. Er zijn 2 fabrieken nog van. Het kunstliederijden wordt in Duitsland iets meer geoefend. Dat zijn onze sterke concurrenten ook. Tsjechoslowakije, Zwitserland, Denemarken, Oostenrijk, Frankrijk. En dan gaan we nu verder naar aan het graven. Erop is aanvuur zo'n figuur rijden. Dat duurt 6 minuten. En dan moeten 25 figuren binnen 6 minuten gereden worden. Die worden door een jury natuurlijk beoordeeld naar inhoud en naar uitvoering. Peter die heeft in zijn sport een keuze tussen ongeveer 700 figuren. Normaal maakt zo'n fietser gedurende die 6 minuten niet van de fiets afkomen. In Limburg. Op dit station gaan circa 1,5 miljoen mensen per jaar vertrekken en ook circa 1,5 miljoen mensen komen hier aan. Dus het station in Limburg. En daarom vinden we het zo erg, vinden we het zo absurd dat dit station, dit drugstation van Limburg nog steeds geen reëel contact heeft met Aken. Stadsgewijs, om u daar ook een stukje van te laten meegenieten en voor u zal optreden. En ik spreek de Poolse naam in ieder geval niet goed uit, maar de Poolse dansgroep Sirena. Laat de reiziger verkwikking en de rust vinden. In mijn tijd kunt u daar ook uw tijd doorbrengen. En hartelijk dank. Sorry. Dank u. Alsjeblieft. Dank u.
overhandigen aan... De middelbare hotelschool zorgt op puikenwijze voor de inwendige mens. Ja, maar die doen eens kijken. Is het goed, joh? Nee, snap ik niet. Hoe kijk ik even zo? Nee, van het nee van. Wat? Die rijden zo goed aan. En dit is dus onder. Station Klemmen-Ganzaal. Ten aanzien van de directie en de medewerkers van de Nederlandse Spoorwegen, die ons op zo voortreffelijke wijze met dit voortreffelijke vervoermiddel het mooi stukje Zuid-Limburg via het miljoenenlijntje hebben laten zien. Ik wilde graag aan de heer Rietkerk in ons midden vandaag, aan de heer Rietkerk. Dat was Spaans, wij hebben ons misschien over de hals. Oh, denk je te komen? Ja, meneer. Hallo, dan denk ik erop. Ik ben de grond, ik kan niet van hoe die is. Klaus, aan de president van de school Nederland, de heer Ketel. Prins Wim, van harte geluk gewenst met de zoon, de heer Stambrood, die u in deze stad heeft weten vast te houden.
Want het was werkelijk fantastisch hoe alles georganiseerd is. Dank u wel. De erepresident van de school, de heer Sliepen. Bijzonder attent dat jullie er zijn. Dat we als Limburger helemaal goed, om dat weer allemaal slip te maken. En weer in een heel andere hoedanigheid de president van de school, Wildburg. Bedankt. Sie sind 50 Jahre jünger, Ihr Verein, als meiner. Ich bin beim Allgemeinen Verein der Karnevalsfreunde von 1829 in Düsseldorf. So sind wir ja noch jugendlich. Wir hatten dieses Jahr 150. Dat heb ik jij gehad. Oké. Hallo. Op weg naar het casino Valkenburg. En dan Hotel Maastricht. Een culinair festijn met een cultureel tintje.
Château Neerkan. Een wereldkoor komt op het slotfeest, dat in het teken staat van het 30-jarig jubileum van de School Limburg. De Maastrichter Staar zingt ten afscheid. Hoera, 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 hoera. Zij leven lang, zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang. Zij leven lang, ja lang. Zij leven lang. Hip, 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 hoera. Hip, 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 hoera. Hip, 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 hoera. Hoera, hoera. Hip, hip, de school. De president van de School Limburg dankt de president van de AISC, Werner Schmid, voor zijn aanwezigheid en richt zich tot de nationale president Kees Ketel. Dan hebben wij bij ons uiteraard de nationale president. We hadden een congres, dat loopt normaal af met de vloeishotel. Vandaag wordt het gezag van de lunch. Dat is eigenlijk een onderdeel van het feestje hier in Bouwend. Dat was niet de minste onder de schrijvers. En die schreef, en dat is dan ook even in het Duits iets dat onze wereldpresident bij ons is met zijn vrouw. Schiller die zei, Ehret die Frauen, die flechten und weben himmlische rozen in irdische leben. Nou, dat maken wij heel erg veel mee. En onze vrouwen vooral een enorm salut voor alles wat ze dus hebben in de loop van de jaren met ons hebben moeten meemaken. Maar ook, zeggen wij dan wel eens, mogen meemaken.
Als collega's, wij weten zelf op een afstand weliswaar wat voor bijzonder veel tijd op mijn bachelor kunnen liggen. En daarom heb ik er ook dat voor mij genomen de mogelijkheden dat te doen. Om toch namens ons allen de recherche gezegd door Willem, Kees wat is. Het zal worden in maart 1980, dat staat er ook. Ik wil even vragen, mag ik hier bij Limburg zeer geslaagd congres toewensen en de hooguitspreking van Rotterdam dat we u allemaal op maart 1980. Mag ik de afgevaardigde van Rotterdam? Historisch monument. Historisch ook het ogenblik dat u hier komt en dat wij... Nog weer een keer in te zetten. Vandaag zijn we op dit station bij elkaar, natuurlijk. Maar toch ook, en misschien nog een beetje meer, genieten om al deze veel eisende mensen die al het comfort all over de wereld gewend zijn, hier op een zonnige bridge. Dit doen alle kikkers hier, behalve in het Limburgse hebben we gehoord, want wij hebben te maken met vuurpadden, maar dat wisten wij in Amsterdam natuurlijk niet. En velden bos waarhand. Wij geven u ook nog mee